my mirror. It took me by surprise. I can't help but see you running often through my mind. Ik ben Zosja El Razi en ik ben hoofdvakdocent zang aan het conservatorium Artes in Zwolle. Ja, ik denk gewoon dat het menselijke aspect in het muziek maken bij een stem misschien nog wel het meest naar voren komt. Als je dat vergelijkt met instrumenten, daar kun je natuurlijk ook net zo goed heel erg door geraakt worden. Maar het is toch een fenomeen dat als er iemand gaat zingen, dat plotseling iedereen even stil wordt en kijkt van, hé, dat is echt een mens en die gaat met taal ons iets vertellen. Ja, dat is het bijzondere aan stem, denk ik. I love to run my finger. Ja, er is inderdaad veel interesse voor de zangopleiding, dat merken we. We hebben 1 keer gehad dat we ook met 12 zangers in het eerste jaar gestart zijn. Maar dat is gewoon te veel voor de bandjes. Bij ons op school, dat is het leuke van onze school. Het is een vrij kleine school. Iedereen kent elkaar, het is heel persoonlijk. Maar je moet ook wel goedlopende bandjes kunnen vormen. Dus als je 12 zangers moet stoppen in 3 bands, ja, dat werkt eigenlijk niet zo fijn. Dat doen we dus niet meer. Sindsdien hebben we ons lesje geleerd en hebben we gezegd, 10 is echt het absolute maximum. Love a man, where can you be? The night is cold and I'm so all alone. Een auditie bij de zangafdeling in Zwolle werkt als volgt. Je moet dan met 5 voorbereide stukken komen. En omdat wij breed opleiden willen we dan ook dat je tenminste 1 jazz en tenminste 1 popstuk in je repertoire zet. En heel graag ook een zelfgeschreven stuk, als je dat hebt. Wij laten je dan het eerste stuk zelf kiezen, dus dan kan je lekker beginnen met wat je fijn vindt. En daarna kiezen wij uit de rest van die lijst nog 1 of 2 stukken erbij. Dus dat is dan het praktische gedeelte wat je zelf hebt voorbereid. En daarnaast doen we nog wat we noemen speciale verrichtingen. En die speciale verrichtingen, dat gaat eigenlijk over spelenderwijs checken hoe het zit met je gehoor. Dus wij vragen eigenlijk niet om dingen te benoemen op dat moment, zo van wat hoor je, welk akkoord is dit of welke toonladder. Maar we vragen je om bijvoorbeeld te improviseren op het gehoor. Dus er wordt gewoon iets gespeeld, je mag een keer luisteren en dan vragen we je, nou zing maar mee. Ik denk het allerbelangrijkste wat wij willen leren is dat je flexibel bent en dat je in verschillende stijlen muziek je weg weet te vinden. En dat allemaal op een gezonde manier. Dus dat betekent dat je in staat moet zijn om in principe 5 avonden per week ergens lekker op te treden. En dan ook nog overdag een stem te hebben en bijvoorbeeld les te geven. Of projecten te organiseren. Dat zien we ook steeds meer gebeuren. Dat studenten, als ze dan tegen het einde van hun studie gaan kijken wat ze allemaal willen doen, dat ze ook daarin zich bewegen. Dus eigenlijk meer festivals organiseren bijvoorbeeld. Ja, je kunt echt heel veel kanten op nadat je bij ons gestudeerd hebt. My analyst told me that I was right out of my head. He said I need treatment, but I'm not that easily led. He said I was the type that was most inclined. Wij bieden op school heel veel ondernemerschapvakken aan. Dus naast al die creatieve vakken, naast de breedte van al die stijlen die je eigen maakt, ga je ook aan de gang met het organiseren van projecten. Leer je ook gewoon hoe het zakelijk gezien werkt in de muziekwereld. En kun je daar dus ook al meteen je eerste stappen in zetten tijdens je studie al. En daardoor voorkomen wij dat zwarte gat na het eindexamen, zou ik maar zeggen. And I knew that he thought I was crazy, but I'm not, oh no. Kijk, als het nou zo is dat je op een gegeven moment ontdekt van ik wil alleen maar met mijn eigen muziek aan de gang. Hè? Dat je helemaal je eigen look en feel en sound hebt gevonden. Dat is natuurlijk fantastisch. Dan vind ik dat ook geweldig om dat te coachen. Daar word ik ontzettend enthousiast van. En dat lef wat studenten hebben, daarvoor, daar heb ik enorm veel bewondering voor. Dat vind ik te gek.